Goedemorgen, Johan. Goedemorgen. Je hebt aardig je best gedaan. Ja, ik denk, het moet een beetje vies worden, maar het is wel erg vies. Het gaat helemaal goed komen. Dus laat me je kunsten maar zien. We gaan ons best doen. Het gaat zeker goed komen. Ik ben heel benieuwd. Goed, ik ga hem meenemen. Prima. Super. Leuk dat jullie kijken naar de eerste tutorial van Wax is Dead Nederland. Vandaag ga ik jullie alles uitleggen hoe we deze prachtige Multistrada V4 gaan schoonmaken. Zoals je ziet is deze motor goed smerig. De eerste stap wat je altijd in het proces moet doen is de motor of auto schoonspuiten. Mocht je dat niet doen, heb je dadelijk kans dat je krassen maakt met het zand wat op de motor of de auto zit. Dus dat gaan we nu als eerst doen. We gaan eerst de motor afspuiten. Stink is onze velgreiniger, ook wel fallout remover genoemd. Ideaal om je velgen vrij te maken van remstof, maar ook zeker geschikt voor de achterbrug en het motorblok. Stink moet je 1 op 1 vermengen. Eigenlijk op de velgen en het motorblok aan het inspuiten. Dit zorgt ervoor dat eigenlijk remstof, teer, vuil, dat het nog meer losweekt en dadelijk een mooi resultaat achterlaat. Het mooie van stink is dat je het ook daadwerkelijk ziet werken. Het laat een mooie rode bloeding achter. En dat geeft toch altijd wel een geweldig effect als je daadwerkelijk ziet dat het ook echt wat doet. Het is nu tijd om de snowfoam aan te brengen. Snowfoam is ervoor ontwikkeld om het achtergebleven vuil los te weken en af te voeren. Het is de bedoeling dat je snowfoam niet te dik mengt, want het moet wel van de motor of de auto kunnen aflopen. Je ziet hier de stink eigenlijk van de velg aflopen. Wat ik net al zei, de rode kleur geeft aan dat het daadwerkelijk aan het schoonmaken is. Nu de snowfoam aan het inwerken is, gaan wij alvast de onderliggende delen schoonmaken. Wat we net hebben ingespoten met de Wax is Dead stink. De snowfoam heeft nu enkele minuten kunnen inwerken. We gaan nu onze Wax is Dead shampoo gebruiken. Ik neem je even mee om te laten zien hoeveel je nou eigenlijk moet vermengen. De verhouding van de shampoo is 15 milliliter op 25 liter water. De shampoo is uiterst geconcentreerd en loopt eigenlijk de concurrentie ver vooruit. Je ziet dat ik een speciale wasmid gebruik. Dit is echt belangrijk dat je gewoon een kwaliteit wasmid gebruikt, omdat je anders gewoon echt krassen en schade kan veroorzaken. De hele motor is gewassen. Het is nu tijd om al het schuim af te spoelen en de volgende stappen te gaan doen. Nu de motor helemaal schoon is, willen we hem natuurlijk wel beschermen. We hebben nu nieuw in het assortiment de Wax is Dead Ceramic Foam. Deze blijft 6 maanden zitten en moet je vermengen 1 op 5. Ik ga je nu laten zien hoe je nou eigenlijk dit product gebruikt. Dit is meer dan voldoende om een gehele motor te voorzien van ceramic foam. Je ziet eigenlijk op het moment dat je de ceramic foam opspuit, dat het water opentrekt. Dit is wat je wil en dit is dus een teken dat er daadwerkelijk een beschermlaag aangebracht wordt. Hier is het beading effect van de ceramic foam goed te zien. Het beading effect is dat water als kleine druppeltjes van de lak afrollen. De ceramic foam heeft geen droogtijd en werkt onmiddellijk. De ceramic foam heeft nu enkele minuten kunnen intrekken. Het is tijd om het geheel nu nog 1 keer af te spoelen en dan droog te maken. En dan gaan jullie het eindresultaat zien. We gaan nu de motor helemaal droog maken. Je moet echt een zachte microvezeldroogdoek hebben. Geen zeem of wat dan ook, want ook daar ga je weer kras mee creëren. Zo. Wat is dit? Een nieuwe motor? Je zou het bijna denken. Gigantisch. Wat is die mooi schoon. Nou heb ik wel heel erg mijn best gedaan om hem vies te maken, maar dit, je ziet er niks meer van terug. Waanzinnig. En dat allemaal met producten van Wax is Dead.